Verhip, gevonden voorwerpen. Was jij hier ook op Huisduinen? Ja, ik ben er ook, schat. Nou, helemaal toppie. Dan moet je toch eens kijken, lang een jaar van het ziekenhuis en daar de blauwe paleis van de marine is helemaal te zien. Nou, dan gaan we dat eens eventjes op de vlog zetten, vind je ook mooi. Niet? Het is mooi. Hartstikke helder. En waar zijn we hier? Fort Kijkduin. We zijn hier bij Fort Kijkduin. Maar die is gesloten. Ja, maar daar is het ook avond voor. Is dat zo? Ja. Dan kan ik ook een pech hebben met mijn jonge leven. Ja, hè? Nou, dan gaan we daar even naartoe. Gaan we daar even kijken. Oké. Okay. Wat moet ik weten? Wist jij? Ja, wat moet ik weten? Dat jij hier naar beneden kunt. En dan moet je wel over zo'n wildrooster heen. Ja. En dan kom je uit bij het Hengstenpad. Oh, nou dan gaan we dat straks eens even beleven. Ik dat niet weten. Nee? Nee. Nou. Maar ik wil eerst eventjes hier het dal laten zien van Den Helder. Ja. Bleh, met de lange Jaap. En de zee op de achtergrond. Ik ga even omhoog, want ik wil er even af. Dan komt het even wat hoger. Dit is dus Huisduinen. Ja. Wat jullie zien. Met onze lange Jaap, de rode vuurtoren. De baken van Den Helder, met de zee erachter en daar weer Texel erachter. Ja, en dit is altijd zo'n mooi gezicht van hieruit. En dan gaan we even die kant op. Hoe mooi is dit? Ik vind dit geweldig, maar wie ben ik? Hoe vind jij het? Ik vind het altijd een hele mooie plek. Überhaupt omdat al die huisjes onder mij staan en ik er boven. Dus ik ben de reus en dat zijn de nieuwbuttertjes. Leuk, ja, inderdaad, leuk verzonnen. Dus ja, maar in ieder geval, ik zie zelfs het ziekenhuis wat in mijn ogen geen ziekenhuis is meer. Want je wordt toch doorgestuurd naar Alkmaar. Of toch? Ja. Wat ze daar nog kunnen, dat weet ik niet. Het zal me ook een worst wezen. Ze moeten daar gewoon betere artsen weer in neerzetten. Maar wat is het mooi. Nou, dan gaan we dat weggetje dus op. En dan gaan we over een wildrooster, wordt er gezegd. Maar ik vlog. Ja, en dit is ook heel erg mooi. Dit is het Fort Kijkduin nog. Aan de zijkant. Dat, ja, het is prachtig, hè. Maar, en daar heb ik Chrissy weer. Naar beneden. En dan gaan we hier naar beneden. Weggetjes die jullie daar zien, die gaan wij nemen. Oh, al die weggetjes, die gaan we dus nemen. Dus ja, het is prachtig mooi, de uitzicht. Het uitzicht, moet ik zeggen. Prachtig, prachtig, prachtig. Nou, dat gaan we dus aankarrelen. Tenminste, dalen. Rustig dalen. Maar ik heb wel twee handjes nodig. Dus tot straks. Als dat niet, dan enkel maar wanneer we mooie dingen zien. Ja, dat gaan we vloggen, toch? Ja, maar dit weggetje is heel erg mooi. Oh, het is ook heel erg mooi, wordt er gezegd. Dus wie weet hebben jullie mazzel. Ja, wie weet. Dus ik zou zeggen, tot straks. Ik ging al opzij voor je. Ja hoor, ik kan er hier wat was. Ik zie niks, hè. Ja, daarachterin. Ja, ik zie wel wat bewegen, maar het is zo klein. Misschien dat het op de foto beter te zien is. Er moet ergens een konijn zitten, lieve vrienden, maar ik zie hem zelf. Het is heel klein en het is voor mij een beetje donker. Ja, ik heb mijn zonnebril wel op, maar dat doet er niet toe. De zon schijnt ook nog. Dus het mag ook wel. Maar er moet daar konijnen zijn. Chrissy ziet ze, die heeft er foto's gemaakt. Ik geloof dat ik, ja, ik zag hem. In mijn camera zag ik hem, ik zag hem lopen. Bij het hek zit hij nou.
het is, ja, het zit er ook nog dichterbij wat. Dit hebben we toen helemaal met de foto gelopen. Dat is te ver voor het beestje. Maar dat weet je nu wel. Ik denk dat je het nu ook niet meer zal doen. Nee. Is veel te ver voor hem. Ja, we gaan ook verder. Ik hoop dat jullie dat zien, maar daar is daar een plas water. En er staan twee blauwe reigers bij. En dat is een heel leuk gezicht. Ja, echt mooi, hè? Je hoort, zie je. Heel zacht geluid. Hoor je het? Nee, dat zijn die vinkjes. Nee, dat zijn vinkjes die je nou hoort. Ja, dat andere. Ja, mooi hè. Dat is een hondje die we horen. Je verstoorde rust, hond. Nou, we gaan verder, want jullie zien, er ligt ook mul zand. Ik heb echt twee handen nodig. Want ik mag niet in het zand komen, want dan graaf ik mezelf weer in. En dat wil ik niet. Dus ik moet aan de rand. En dat vind ik ook weer eng, want dat loopt dus schuin af. Dus ik moet opletten. Dus ik zie jullie straks alweer. Ja, en zoals jullie zien, zijn wij alweer thuis. Ja, ja. En Chrissy, die is ook net weg. Die heb ik net even uitgeleiden gedaan. En het is nog steeds warm. En ik heb genoten. We zijn een dikke 3 uur weg geweest met elkaar. En ik hoop dat jullie ook hebben kunnen genieten van al het moois. En dat alles ook te zien is. Vooral die konijntjes. Ja, dat hoop ik wel. Voor de rest wens ik jullie allemaal nog verder een hele, hele fijne avond. Voor later. Voor degenen die naar bed toe gaan, wel te rusten. Slaap lekker met mooie dromen. En uiteraard gezond weer op. En graag tot aan de andere kant van de nacht. Ze zeggen... Tot dan, vrienden. Doei, doei.